Halleluja. Hallo mga kong baka kung kaya evangelie. Amen. Een evangelie voor Jezus Christus. Halleluja. En daarom zijn wij hier om Suriname te zeggen Dank u, dat er Jezus. nog steeds hoop is voor Dank u, u. Jezus. Halleluja. Amen. En ik sabi, en shudi, 10 miljoen jongen. Oké. Ze weten about Jezus Christus. Amen. En ik ga tegen deze mensen, dat die jongens maar, hoe moedig u aan, Yes. om met een stapje Jezus. Yes, amen. Ik sabi, voordat de Heer Christus Jezus, voordat Jezus ook komt, de Bijbel zegt dat ik cadeau die wat drievoudig boodschap. Amen, En amen. op skopu ja even in boek voor Openbaringen 14, brenakini. Openbaringen yes. 14 lees. Lees zijn 3 engelen boodschap. De Bijbel zegt Amen. er is een 3 engelen boodschap Amen. die gepredikt moet worden u, in Jezus. heel de wereld. Halleluja. En daarom zijn we vandaag hier Yes. om u te zeggen Yes. dat er nog steeds hoop is bij Amen, Jezus. amen, Lees amen. me brada. Amen. In boek sabe boek takilo bi Amen. Openbaring hoofdstuk 14, Yes, man. Taki, vers taki, 6 taki. tot en met 13, de Amen. aankondiging van het oordeel. Yes man. En ik zag een andere engel vliegen in het midden des hemels. Wat zegt de Bijbel? Wat zegt de Bijbel? En ik zag een andere engel vliegen in het midden des hemels. Amen. En hij had een eeuwig Solo. leven. Wat is Bijbel? De Bijbel zegt dat Johannes, Shiwa engel, is free in een mindri Amen. voor grond tapu. Prelis gomoro vara. Amen, amen, amen. Om dat te verkondigen aan hen die op de aarde gezeten zijn en aan alle volk en stam en taal en natie. Dat wil zeggen, het is een eeuwige, het is een universele boodschap Yes, yes, voor yes, een yes. ieder. Aboskopu jalobi wang, en tegen wie duidelijk aan alle stam, taal en natie. Yes. Dat want taki, alle mamus jere, Amen. aboskopu, en de mamus make them besluit. Lees kom maar van mijn brother. Amen. En hij zeide met luider stem. Met welke stem? Luider Nee, stem. nee, nee, met een zachte stem. Nee, luider Met stem. luider stem, Yes. lees. Vrees God. Vrees God en geef hem eer, want de uren van zijn oordeel is gekomen. De Bijbel zegt, vrees God en geef hem eer, Yes. want de uren van zijn oordeel is gekomen. En wat? En wat? En aanbid hem, Oké? die De hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Dus dat want taki lobi wang, apos kopuja in het boek van Openbaringen 1, Openbaringen 14 en tegen wie, a evangelie ja, moest go in Allah in hergrond tapu, voor tegen de sma, er is nu een onderzoekend oordeel gaande. Halleluja. Lobi wang, a krutu bakra, de tapa punt voor kom baka, voor krutu agron tapu, mina sap voor you, en mina tegen lobi wang, dat waar staat u nu met Jezus? Yes, Waar yes, staat yes, u? yes. Jezus heeft de prijs betaald voor u. Hij heeft de prijs betaald voor u. En daarom, masra kofu tegi unu taki, bekeer je van je boze wegen. Amen. Labi wan, kom ik tegi wan sani, a boskopu ja, en dan was zomaar boskopu. Het is een boodschap van eeuwig leven of eeuwige dood. Yes. En God riep, halleluja, God roept u om tot bekering te komen. Yes. A boskopu ja, nou een boskopu voor hervorming. En doet hij de sap van jullie bide, maar we want tegen lobi wang, a evangelie ja, en dan was zomaar evangelie. Jezus Christus heeft duur voor u betaald. Jezus Christus heeft duur voor u betaald, beste mensen. Isabi, God no met je golassi. Er gebeurt heel veel op deze aarde. De Heer wil niet dat je verloren gaat. En daarom stuurt hij zijn dienstknechten om de wereld te waarschuwen. Lobi wang, me kuno play aya den dija. Me kuno play wakaman den dija. Wakami tegi, wakaman na 60 futu dogo. En daarom me tegi stranang, Yes. draai libi. Accepteer Jezus. A eeuwige evangelie. Nou, evangelie zou seki grond tapu. Lees na tweede engel boodschap, mijn brada. En een andere engel, een tweede engel volgde zeggende, gevallen, gevallen is het grote Babylon, dat van de wijn van de hartstocht zijn het hoererij al de volken heeft doen drinken.
De Bijbel zegt, gevallen, gevallen is de grote stad Babylon. Den begrijpt nou, sana Babylon. In begrijpt nou, sana grote stad. Welkom in leg je wat sana uit. Babylon wil zeggen verwarring. Babylon wil zeggen verwarring. En kado op George Agrontapuja. Waarom? Omdat Agrontapuja wil verwarring voor Babylon. Aboskopuja lobby wang, na seki Agrontapu, na met me kwa juiste besluit. Masra Jezus nou met je go lassie. En daarom ik tegen je go, dat go prediken evangelie. Die heer Agrontapu. Voor de hele wereld. Voor de hele wereld testamenten. Waar gaat u staan? Jezus Christus is nu in het heilige der heiligen. Waar hij pleit voor een ieder die erom vraagt. If you not seek God vergiffenis voor je zonde, word je niet vergeven. Er gaan vele mensen vandaag in hun graf. De mij gaan in de grebi zonder accepteren Jezus. Mercy, mercy, mercy. Ze gaan in hun graf zonder Jezus te accepteren. Mercy, mercy. Beste mensen, waar zal u staan? Dat begin odoro, deze kruto patrona ka ambra. Waar zal u staan, beste mensen? Kom ik tegen u aan, Sani. Er zijn maar 2 weken. Oké. Er zijn maar 2 weken, beste vrienden. A passie zijn lego na tego dede en a passie lego na tego libi. Welke van ze gaat u kiezen? Tego libi in Jezus' naam. Jezus is zijn de engelen feko aladi. Fuko tak na ngayu. Kom tot bekering. Kom tot bekering. Rijkdom voor Agrontapuja. No man bescherm jullie hellfire. Helemaal niet. Brada, lees naar de derde engelboodschap. Dus dat ben ik tegen u pak. Gevallen, gevallen is de grote stad Babylon. Dat want taki spoedig Agrontapu systeem op collapse. Oké. Kom ik tegen deze nou aan Sani. Die weer economie voor Agrontapu collapse. Tenminste, we hier taki. Zo kondre nog money moro. We hier taka economie voor Agrontapu sernang pa me luku sernang. Luku van je money die van je weer lobby wang. Kijk hoe onze geld gaat die van je weer is. Venezuela 6-0 minder. Kijk daar. Deze tegen me tak Agrontapu no lang amoro. Deze wereld heeft niet lang meer. We zullen de wet van God zien. Spoedig was je de oordeel voor Gado. Abrasana Konde. Marisa di bara Oscar. Vos Gado of Gostoi Agrontapuja stuurt hij zijn kinderen om de wereld te waarschuwen. Jezus heeft u zo lief dat met hij tekent. Hij takt naar jou aladi. Hij laat zijn geest met je praten. Kom ik tegen jou Asani. Ako zij voor mij aladi. Na Santa je voor Gado. Zij takt naar jou. Dank u Jezus. Het is de geest van God die tot je praat. Tak je dom en je praktijk tak jongen met jou Asani. Sang nimbalik na Santa je tak naar jou. Lees naar de derde engelboodschap. En een andere engel, een derde, volgde hen, zeggende met luide stem. Oké, met wat? Met luide stem. Met wat, broeder? Met luide stem. Wat zei hij? Indien iemand het beest Ja? en indien iemand Yes? het beest En zijn beeld en zijn beeld aanbidt en het merkteken op zijn voorhoofd. Oké, lees me brada. Lees me Ik zal brada. het opnieuw lezen. En een andere engel, een derde, volgde hen, zeggende met luide stem: indien iemand het beest en zijn beeld aanbidt en het merkteken op zijn voorhoofd of op zijn hand ontvangt, die zal ook drinken van de wijn van Gods gramschap, die ongemengd is toebereid in de beker van zijn toorn. En hij zal gepeinigd worden met vuur en zwavel ten aanschouwen van de heilige engelen en van het lam. De Bijbel zegt,
Alla desma sa ontvang een merkteken voor een beest, dat de anu of dat de VSD of die dringing voor gadogramschap. Nu de vraag, broer Daniel, zijn een merkteken voor een beest? Tell us. Zijn een merkteken voor een beest? Wat jullie de heren mij leren je, dat een beest naar 666, een merkteken naar een chip. Beste mensen, de Bijbel tegen wie op je hand of op je voorhoofd wil zeggen, Yes. de Bijbel dat je een merkteken op je vis ede of op je anu, de Bijbel bedoelt dat het gaat over aanbidding. Yes. Het is geen merkteken, ik zeg maar dat je nou een chip of een vaccinatie. Nee, beste mensen. Het gaat over aanbidding. Yes. Ik kom met tegen jou Sani. Een beest, zijn Bijbel beschrijft in het boek van Openbaring 13, Yes. is niemand anders dan Yes. de Rooms-Katholieke Kerk. Oké, Halleluja. Dank u, Jezus. De paus is de antichrist. En de Bijbel zegt, een merkteken voor een paus na een zondagwet. Oké. De nationale zondagwet. Oké. Wat wet ik kon op uw Oké. Pedro tapu se vloma seki. Strana abi boy gitale. Wat een wetje op te maken. Tak de man verplicht u. Oké. Voor zonde santa. In Oké. plaats van sabati voor gado. Oké. En je hebt tegen u een sani. Dat kan merken voor een bies op uw hand. Na dadelijk je vieren in je zakka. Oké. Je money. Je goedu. Mercy. No maar je hebt dadelijk. Mercy. Tere mo druk unu dadelijk. Tere mo maar moeten onder druk beste mensen. Die kan tegen u een merkteken voor een bies. De handen kaba. Yes. Amerika voor abis te gaan de kaba. Yes. De wereldmachten zijn al bezig. Wordt Ik wakker. heb mij klaar genomen dat ik climate change zei die keri. Maar kom ik tegen je aan Sani. A climate change wil leiden man van een nationale Mercy. zondagwet. Mercy. En beste mensen, wat die prekelijk vaststande. Spoedig en nogmaals spoedig zal Suriname ook buigen. Onze president Santoki zal straks moeten meegaan. Oké. In principe gaat hij al mee. Yes. De Bijbel zegt Babylon is gevallen. Lees maar 18 in. Voordat God de gramschap over de wereld gaat laten komen. Lees kom ik kulukusa boskopu ganaapje etchi. Openbaring 18 vanaf vers 1. Vanaf vers 1, openbaring 18, zegt dan ons. Hierna zag ik een andere engel die grote macht had nederdalen uit de hemel. Wat zegt de Bijbel broeder? Nee. Hierna zag ik een andere engel die grote macht had nederdalen uit de hemel. En de aarde werd door zijn lichtglans verlicht. En hij riep met sterke stem, zeggende. Ik ben met welke stem? En hij riep met sterke stem, zeggende. Met welke stem broeder? Met sterke stem, zeggende. Gevallen is de grote stad Babylon. Dus dat wat ik Babylon opvadong. Dadelijk. Yes. Babylon opvadong. A grond tapu opvadong dadelijk. A grond tapu lobby wang. A Bijbel takja. Gevallen is de grote stad Babylon. Yes. Kom ik tegen je aan Babylon, de Bijbel tak Babylon. Hij bedoelt de valse religie op grond tapu. En kom ik tegen je aan a enige religie op grond tapu. Sapa verlosser vanuit de Bijbel naar christendom. Amen. Er is geen enkele andere verlosser die je kent. Amen. Christendom is de enige religie op aarde. Sapa verlosser. Nooit een verlosser. Amen. En een verlosser naar Jezus Christus. Amen. Daarom ik ook dat Jezus Christus die u. Yes. Ik ook kopie dat denominatie. Ik ook kopie dat Jezus die u. Omdat u aan tegen u. Er is nog steeds hoop voor u. Amen. Of u bedenkt dat u een probleem heeft. Een biggie moro Jezus. Kom ik tegen u aan Sani. Satan leeg. Satan is voor je gelogen. No one problema, no biggie moro gado. No one problema, no biggie moro Jezus. A enige sani lobby wang, die problema. Kana Jezus, Amen. leg je problemen aan de voeten van de meester Amen. en je zal wat zien. Yes. Maar bra lazy, Yes. lazy, sagado, adieu. Lazy, me bra. Sana akari fu gado, gile people fu grond up. Oké. Gevallen is de grote stad Babylon. En zij is geworden een woonplaats van duivelen. Yes. Een schuilplaats van alle onreine geesten. En een schuilplaats van alle onrein en verfoeid gevogelten. Omdat van de wijn van hartstocht haar hoererij
al de volken gedronken hebben en de koningen der aarde met haar. Wakti, bra. De Bijbel zegt, Allah grond, dus heel grond tapu, bring away voor Babylon. Nou, tem sap fosi, sana Babylon. Yes. En die betaken pa, Babylon want taki, den false religie, den false teaching, en one voor de false teaching voor Babylon, na takte was met tede, as me guagado. Okay. Thank you, brother. Dat nou een false Thank you, leer. brother. Dat mijn leer in zo'n kerkie, dat Jezus brok aan wet. Dat mijn leer in de kerkie, dat je mag drinken alcohol. Father. Dat mijn leer in zo'n kerkie, die kan je alasani. Terwijl de Bijbel zegt duidelijk in het boek van Leviticus 11, dat ik gado gusaunyang. Rei. On rei. En in principe op jouw comité je sani, de met die figuur dat ik kom orosiki. Okay. Dus uiteindelijk moet je dat ook afschaffen. Yes. Yes. Tijd om terug te gaan naar die ware God. Amen. Amen. Maar God heeft een boodschap voor u. Amen. Isa Hallelujah. voor Jezus, gehoord je dat door Tapuja, gaat hij heeft de eerste boodschap in Openbaringen 18. Yes. Lees kom erop voor brada. En de kooplieden der aarde rijk geworden zijn uit de macht haar wilderigheid. En ik hoorde een andere stem uit de hemel zeggen. Wacht, zei je de bra? En ik hoorde een andere stem. Uit de hemel zeggen. Gaat uit van haar mijn volk, opdat gij geen gemeenschap hebt aan haar zonden en niet ontvangt van haar plagen. Wacht, de Bijbel zegt duidelijk. Gaat uit van haar mijn volk. Yes. Dat want taki, wat heeft een volk in Babylon? Amen. Er zijn mensen die moeten horen Yes. dat de godzondigheidsboodschap, Yes. dat die eeuwige evangelie, dat Jezus naar verlossing Yes, is. yes, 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 yes. De Bijbel zegt, gaat uit van haar mijn volk. Dat wordt dat je wang. Iedereen kan deel zijn van het volk van God. Yes. Maar je moet maken besluit. Amen. Kom tot Jezus. If you make a besluit, Jesus Christus, Yes, je bent yes, deel van yes. het volk. Kom Johannes tot 3 vers Jezus. 16 tegen wie? Want Als al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft, Nee, meneer, omdat een... Wat zegt de Bijbel? opdat een ieder, Nee, meneer, kan niet op plakken, man. opdat een ieder, Nee, Jan Panesi. opdat een ieder, Hindustani. opdat een ieder Omdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar het eeuwig leven hebben. Halleluja. Amen. Dank u, En Jezus. daarom moet ik ook voor tegen Sarnatide. Er is nog steeds hoop voor u. Amen, amen, If you amen. think dat een problema, Yes. but biggie me kan tegen you, een problema nog biggie more you. Nee. Kom ik tegen you en zeggen, jij kan op die probleem zo Yes. hoog gaan stappen. Amen. In Met Jezus' naam. Jezus Christus. Yes, Everyone. yes, yes. Met Jezus Christus. Halleluja. Yes. En daarom moet ik ook voor tegen Sarnatide. Deze boodschap gaan we blijven herhalen. Amen. Openbaringen 14 Yes. is een boodschap voor deze tijd. Amen. En de kerkie moest jera evangelie ook toe. Yes. Want iedere dag, we zien dat die valsheid er worden gepredikt. Valsheid er worden gepredikt. En kan ik doen een opdracht tegen desma dat ze terug moeten gaan naar die ware boodschap. Amen. In Jezus' En dat naam. is de brengende boodschap, Lobby Yes, Wang. yes, yes, Wij yes. zijn hier voor tegen jou. Amen. Dat je kiezen die Jezus Yes. garantie de. Amen. Kom ik tegen jou Sani, die probleem kan bigilek vawani, kan Okay. bigilek apal. Okay. Kom ik tegen jou Sani, Jezus Christus, Yes. halleluja. Yes. Jezus Thank power, you. bigi Thank mora you. herbal. Hallelujah. Wie is groot tapu ko ng alle problema. Yes. Maar Yes. zij zware en Yes. wijs. Kom ik tegen jou Sani, Okay. er is niets en niemand die Okay. groter is dan Okay. onze meester. Dank u, Er is Jezus. niets en niemand Dank die u, groter Jezus. is Dank dan u, jouw Jezus. problemen. Dank En u, ik kies tegen Jezus. Saptaki, ik kies tegen jouw boosani. Amen. Heb je kanker? Heb je griep? Yes. Heb je COVID? Oké. Halleluja. Iedereen tegen man, de man heeft dat COVID. Dus kom ik tegen jou Sani. Er is niemand groter dan die COVID-19. Oké. In Jezus' naam. Corona. Yes. Corona. Yes. Jezus pot you in saka. Jezus pot corona in. Amen, amen, De amen. man sap tak masra Jezus. Kom ik tegen jou Sani. Isap omes palobi wang. De ap COVID. Mi tangela mata roko na COVID patiënten.
Ik sta vandaag hier. Amen. Dank u, Waarom? Gala gi mo tranga imum Jezus. systeem. Amen. Dank u, Kom ik tegen Jezus. wan salo biwang. En mi wan tegen regering Asanja. Want dat wordt ook in iedereen een boodschap. Yes. Je moet vandaag de mensen ook zeggen. Dat de man brokken dat de man immuunsysteem. Oké. Maar hele je vaccinatie. Tegen de stad de man moest nyang. Yes. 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 Tegen de stad de man moest nyang. Uw gezondheid. Tegen de man dat de man Op systeem payloaden. kan feta virus. Yes. Maar na her die weer vaccinatie. En die kon je bij wada. Dat minister Ramdin voor buitenlandse zaken. Ik kom bedrijf. As na people. Dat die one going in een minister. Dat je gevaccineerd moet worden. Hoe is die man? Wie is die man? Tell us. Je bent een dienstknecht van het land. Yes. Hoe hebben je daar gezet? Yes. Je bent hier kort. Nee, man. President zegt dat je bent hier kort. Verre van. Je kan niemand dwingen voor te gaan vaccinatie. Nee. Helemaal niet. Ja, no gado. Yes. Minister Ramadin, ja, no gado. No. Je moet rustig zijn. Zeker. Na konda po chudrape. Yes. Teo komen je kon drukken guru no. No. Drie man go in de kerkie. Kosi boosting. Yes. Was de kerk wel goed? Oké. Was de kerk wel goed? Oké. Of voor je te stemmen? Oké. No, die pot drapen. Yes. En hoe we drukken volk. Je bent hier kort. Laat die mensen. Als je niet wil vaccineren, laat ze. Dan wat denk je denk? Die man kon doen is maar. Voor ik vaccinatie. Dan zijn we misschien aan midden. Wat gaan ze zeggen? Sorry. Sorry, dat aquí. Sorry. Oye, te denk maar. Laatst nog mij kijk hoe de president heeft gelogen voor ons. De president heeft gezegd, aan een conflict hier man. Het kan niet zijn dat die man was niet gevaccineerd. Luister, president, jouw eigen mensen hebben gezegd en minister Ramadini heeft het ook gezegd. Luister maar. Taki, zoals maar zo te gaan vaccineren, zo dede. Aman takken toch? Is die garantie? Ja. Dan waarom lieg je? Oké. Beste mensen, ze liegen voor ons. Daarom kan ik niet meer mijn vertrouwen zetten in deze regering. Nog in de regering van deze wereld. Mijn vertrouwen is in die. Halleluja. Amen. En Jezus. Mijn vertrouwen is in de King of Kings en de Lord of Lords. Amen. Binnenkort vertrouwen in een libisma. Yes. God zegen. 6 meter libi. Binnenkort niet vertrouwen in een libisma. Oké. Mijn vertrouwen is in de King of Kings en de Lord Amen. of Lords. Halleluja. De Bijbel zegt in het boek van Daniel 2. En ik zag een steen. Yes. Halleluja. En er stond dat hij Tell us. overnietigt alle de grondtapsysteem. Oké. En er stond dat hij symboliseert Jezus Christus. Amen. Dat is wat ik kom tegen jou. Haal je vertrouwen in mensen. Oké. Mensen kunnen je teleurstellen. Is waar. Je ma kan stellen je teleur. Zwaar. Je pa kan stellen je teleur. Je tante kan stellen je teleur. Je partner kan stellen je teleur. Maar Jezus Christus nooit kan stellen je teleur. Amen. Dank u, Jezus. En daarom kom ik tegen Sernang. Jezus is weer eens enig hoop. Amen. Kan de bakatiri no yere mi moro. Dank. Masap taki. Gado op wat trama baka. Amen. Saulau moromi. Amen. Halleluja. Saulau moromi. Yes. Isap gado. Damai dusani. Wordt het van best. Beter naar best. Amen. Halleluja. Amen. Gado. Ne sakagwagro. True. Gado yo moere gwa loktu. Amen. God is nu bezig. COVID-19. Tell us, brother. COVID-19 is alvast een stempel die aan zijn Komoro. Want kom ik tegen je, Sani, Oké. er komt een economische crisis over deze aarde. Tell us. Er komt een economische crisis over deze aarde. En een economische crisis dat die lobby wang we vieren ba. Oké. De man tek IMF. Mino sap soort sande me go doen, maar de man go tek IMF. Kom ik tegen je, Sani. Tell us. Wij lezen ook. Yes. IMF in landen heeft bewezen dat ze zo afval. Oké. Waar in de wereld? Waar in de wereld? IMF go. De man doet aan Sani. Bless me brother. Waar in de wereld? IMF kon je bisma. Dat kon je trouwen Sani. No. Je wordt een slaaf van deze wereld. Oké. Je wordt een slaaf van het systeem. Oké. IMF bedoelt het niet goed met de mensen. Wees je dat de biggie, banyi, de mogi money daar. Nergens in de wereld. No man.
IMF maakt het tot slaaf. True. En we zijn al lang slaven van de wereld. What? We zijn al lang slaaf van Amerika. We zijn al lang slaaf van China. Oh, China dat tek bijna af van Lampa. De man zei hoe kon dat toch met je sma ik pot de vertrouwen in Libië smijten. Je gaat hoger bloed tegen de van de wandel. Mercy. Plus dat man obey. Mercy. Plus dat man obey, want die systeem dat man obey. True. Daarom bera. Ik zet mijn vertrouwen in Jezus. Yes, dank u Jezus. Jezus stelt niet teleur. Dank God voor Jezus. Jezus stelt niet teleur. Halleluja. Het dine die me jere. Maar ik ga bonuma. Kusang. De mij go spend duizend. Kusang. Hoe ik het lukken. Want soms de maskine boem. Dan moet je wat zeggen. Tell us, Je tell us. moet Take goed you. eten. Take you. Amen. Je moet goed eten. Amen. Stop met die varkensvlees. Oké. Stop met die alcohol. Oké. Anders wat doe je aan Sani. Oké. Je eet gewoon niet goed. Is waar. Booster je immune systeem. Yes. Dat yes. moet je gaan doen. Kom tot één keer. Alapje Sani. Onoma doe je aan Sani. Je eet gewoon niet goed. Oké. Edewenya, plena bongna. Ja. Edewenya, bamina anasi. Ja. Edewenya, patat. Ja. Dat is wat ik immune systeem moet stragen. No. Toen maar komt hij dat drink bita, die don't want drink bita, die don't want nyami groente. Maar je die kostiki, dat is een bari. Mensen hebben je wat gedaan. No als van doe je wat Sani, je moet gaan boom. Yes. Yes. Je moet gewoon goed gaan eten. Amen. Je moet gewoon goed gaan eten, mijn brada. Dat moet je gaan doen. Yes. Die dat je, maar je gaat bono man. Luister, je moet gewoon goed eten. Amen. Dat moet je gaan doen. Yes. Stop na maar wanneer ze smoko. Oké. Want zo lees je mij dat ja, mesje wala Sani, mesje in luister, stop na smoko. Stop na teka coca. Jezus naam. Stop bij je suribed. Amen. Every yes scared. Stop bij je suribed. De man zei moet taxi, de young boy. De man roko trangi de money, kom pussy. Dat de man voor mij rebigi wagi play aya. Luister. En nu want kost de trama zei draai. Ja, de man luister. Gebruik je geld wijs. Oké. Gebruik je geld wijs. Tell them, Dat is een tell probleem. them. Yes. Een probleem lobby wang. Nou, een probleem. Ja. Daarom ik kom voor tegen Sanang. Er moet hervorming komen in dit land. Amen. In Jezus Er moet naam. hervorming komen in dit land. In Jezus naam. Laten we het land teruggeven aan Jezus. Amen. Amen. Laten we het land teruggeven aan Jezus. Yes. We zien wat de wereld maakt in Omarigeri. De man om een seki. De man om een seki lobby wang. En daarom we komen voor tegen de alla lazy. Jezus na enige wang. Amen. Jezus is weer als enige hoop. Amen. Dank u Jezus. Er is niemand anders dan Dank Jezus. God voor Jezus. En kom je tegen wat Sambara Askar. Yes, thank you. De mij leer me dat hij is nou wit man. Waar in de Bijbel staat Jezus wit was? No one say. Waar in de Bijbel No staat dat one Jezus say. wit was? No one say. De Bijbel zegt Jezus was een Jood. Yes. Joden kunnen zwart zijn, geel zijn, rood zijn. Yes. Het maakt niet uit voor mij. Yes. Yes. Belangrijk voor mij, dat ik in mijn kruis. Amen. Waar ik genagen moest worden. Yes. Daar is Jezus. Amen. Dat mag bij je mee. Dus Amen. ik kom begrijpen iets met een blakke man. Interesseert het me niet. Oké. Wat belangrijk is, hij is voor mij gestorven. Halleluja. Dat is belangrijk. Dank u Jezus. Dit mij debatteren. Dan zo, alles zo. Ik word er gek van. Maar Jezus is horen. Amen, Jezus is amen. horen. En daarom kom ik tegen de man. Yes. Die zegt Jezus Christus. Amen. Die zegt Jezus.